Hoi allemaal, vanaf dit zo'n plekje, dit is een andere kapel van Olie en Laak, wil ik u graag gaan vertellen over mij in de rol van Judas. Ik ben Ralf Leijendeckers en 39 jaar geleden stond mijn weg in Braakberg, dat is een dijkantje. En daar is eigenlijk de passie van de muziek begonnen. Maar vanaf 2010 ben ik hier in dit prachtige dorpje Olie en Laak komen wonen, oftewel op een laag. Als klein jongske ben ik begonnen met blokfluit te spelen en dat beviel me goed. Daarna kreeg ze nog een trompet en een bugel en tot slot een grote blaasbas. Ook ben ik discjockey geweest met een drive-in show en doe ik met de vastelavond eigen vastelavondsnummers brengen. Sinds een jaar of 4 moet ik me ook al veugen bij een show aan de Tiroler band. Tiroler onder bergen, uitherlen. In het dagelijks leven hou ik me bezig met het bakken en het eten van brood, broodjes en vlaaien en gebak. Samen muziek maken en een verhaal vertellen, dat is toch het schoonste wat is. En daarom ben ik blij dat ik meedoen in de Limburgse versie van The Passion, het passieverhaal op een nieuw stad. Hier komt de oog.